Mami, Waar is jouw pad, mijn kind? ik shopping gaan doen. Waar ga je op gaan doen? Waar ben ik hier? Oh, weer aan de oom. Ken je de oom? Ja? Waar blijf je? Ik weet niet, maar hij heeft gezegd dat ik kom optellen. Nee. En je weet niet misschien hoeveel ga je betalen? Nee, die pen was nog groot, is ze zien hoeveel het is. Nee, is recht. Maar je moet nou voor mij laten weten. Hoe laat ga je terugkomt zingen? Ja, En niet gaan te de laat postkast is te weer. komen. En hoe veilig is. Oké dan. Ga nou aan en kom terug. Bye. Oké, senor. Hello? Hallo. Alright? Alright. Kwalijk, man. Was a good time met me. Ngena, Sithandwa sami. molo sithando sami kunjani? Yaphila kunjani ku? Hayi ndiphilile akho nto. Jonga ne, ukhona le gut feeling yam wathi hayi usithando sami yena usebhizi kaphandle. Why is cheating ne? Yes, I it told is. you before. I told you you don't want to cheat. What can I do? Yes, I You have must do to. 50-50. Yeah, you must take me. 50-50. Yeah. Okay, I'm gonna give you that 50% of money Yeah. and see what's gonna happen. But he's coming home now at 2 o'clock. Yes, yes. So I'll come back tomorrow. Yes, you can Yeah. come back tomorrow. Because maybe he's on the way now. Yes, I'm sure he's on Bye, the my way. love. Bye-bye, sithando sami. Middag, babes. Babes? Hoe is jy so opgesier? Nee, ek is nie opgesieder, ek is okay. Is jy kwaad vir my? Hoekom die attitude nou? Is jy kwaad vir my? Ek is moeg. Ons die liefde is money vandag, jong. Ek ry gaan nie in sy kossiekie nie. Ek is moeg van kook mos. Ek moes gaan kook as jy so voel. Waar kom die attitude vandaan? Het ek iets verkeerd gedoen? Want ek is moeg. Ek net te breek. Soos jy mos wel breek nie. Anyway. As jy nie gaan kos maak nie, gaan ek maar iets vir ons order nie. Doen my hart voel. Babes. Wat gaan ek? Niks. Okay. Ek gaan so lank iets order, nee. Is okay. Jessica, kom je met me? Ja? Jessica, waar vanaf kom je? Ik heb mami volgende zeggen ik ga naar shopping gaan doen. Jessica? Wat een mannen zijn met elkaar bij samen gestaan in de straten? Als die mama me kom optellen. Jessica? Wie van mij zei je zo baas hij? Wat is een karre klimmen voor jou drukjes op en geven? Die bij mami ook belegen wanneer die mama voor mij drukjes geeft. Jessica, moet niet van mij liegen, man. Als die mama me gevraagd heeft om zijn huis schoon te maken. Jessica? Wat een baas doen dit? Om met zijn karre te klimmen en drukjes te lopen geven van zijn werkers. Wat een baas doen dit? Die maar ik Jessica, moet niet kak praten, man. Ja, mami, je ook belegen hoor. Je praat kak nou. Je maakt mij nou kwaad. Ik hou weer vragen. En dat is mijn laatste keer wat ik ga vragen. Wie is hij, man? Wie van mij zei alleen om een oude man, Jessica? Zo mami, dan doe dat nog van mij zomaar. Wat nog net te denken? Want wat doen je buiten mensen klaar niet van jou niet? Die buitenmensen doen niks, is net mami wat ik denk. Jessica, ik hou niet van die lichterij niet. Wie is beetje voor once net eerlijk? Als dat jouw man, nou wat? Nee, mami, dan gooi je goed. Jessica, ik hou niet van die dan niet erg. Ik hou niks van het. Nee, die feit dat je niet eerlijk is aan mij niet. Mami, ons lui honger, ons krijgt zwaar. Wat moest ik doen het? Ons het niks om te eten, wat moest ik doen het? Hij is al uit weg.
Dis jy dan, Jessica? Yes, my man, bye.